U kennen uit en tot uw leven is de titel van een bekend kerklied. Geïnspireerd op het evangelie van Johannes verhaalt de tekstschrijver over Christus, ons van God gegeven. En hoe we hem kunnen kennen en hoe wij hem kunnen herkennen. En Paulus spreekt vandaag over de gave van de kennis. Hij zegt eigenlijk, wij weten dat wij weten, dat wij kennis hebben. Maar dat heeft iets ironisch. Want weten wil nog niet zeggen dat we op de juiste manier weten, houdt hij ons voor. Voor Paulus is het van belang wat wij met die kennis doen. Kennis kan met ons op de loop gaan. Het kan ons opblazen en een gevoel van eigenwaan geven. Het kan bedweters van ons maken. Het breekt ons op en af. Om dat soort kennis is het Paulus duidelijk niet te doen, want, zo waarschuwt hij, dat soort kennis kan leiden tot afgoderij. Tot kennis van geld, bezit, macht en roem. In Paulus' tijd en ook in de onze zijn er vele goden en heren die we dienen. Voor Paulus gaat het dus om een ander soort kennis. De kennis die opbouwt. Die van de liefde. Van God. God liefhebben wil zeggen dat je door hem wordt gekend en dat je door hem wordt erkend en bemind. Denk aan God die bij de doop van de Heer of op de berg Tabor spreekt en zijn zoon kenbaar maakt als zijn welbeminde. En daarmee wordt kennis een wederkerig begrip. Het kennen van en gekend worden door God, die liefde is. Ze veronderstellen elkaar. Ondanks de afgoden van deze tijd houdt Paulus ons voor, toch is er maar één God, de Vader, en één Heer, Jezus Christus, door wie alles is en door wie wij leven. Wij mogen weten, om met de woorden van het lied te besluiten, O Christus, ons van God gegeven, gij zijt in alle eeuwigheid, de weg, de waarheid en het leven. Gij zijt de zin van alle tijd.